Maar het is een mooie dag, het zonnetje schijnt, dus we gaan er wat van maken. Ik denk als ik dadelijk stop en ik kijk naar alle contacten die opgebouwd zijn, ja, daar ga je toch wel iets in missen. Het zal anders worden. In Hulst vieren we het leven. Ik vind het heel spijtig dat ik er vandoor niet bij kan zijn. Sisa, burgemeester. Ze zijn vroeger nog dat kop wel schieten. Dus we komen er maar aan beginnen, hè. En die jaren dat je burgemeester was, is er 10 aan het andere gebeurd hier in het caféken. Weet je nog, met Bleker en Carla Pijs, dat ik een tof kliedje op toffe geleden had. We aan allemaal die blute dames lagen. Dat heb je altijd heel grappig gevonden. Ik ben ook altijd dankbaar dat je dit A-caféken altijd de ziel weet te waarderen hebt. Weet je, burgemeester, ik ga nou missen. Hè. En een opvolgster, dat zal ook wel een goed mens zijn. Maar dan ga ik mijn vrouwelijke charmes ook niet meer in de strijd kunnen gooien. Hè? Ja, ik heb het liefst met mijn man te doen. Eerlijk is eerlijk. Ja. Meneer de burgemeester, ik zou zeggen, schiet nou maar een keer op. Hè, van op het gemakken te genieten van een welverdiende pensioen. Ik ga straks een lijn trekken. Maar ik krijg je zoveel hulp vanuit de zaal. Ik voel me gewoon bij. Drachtig, kort maar uit. Kort maar drachtig. Ons hartpasje is een glaas te medeschop. Laat mij doorkomen. Ja, wisselende dag vandaag. Eerst een overleg over een bouwplan wat niet helemaal goed gaat. Ik heb RBT, dat is het overleg met de burgemeesters binnen de veiligheidsregio. Dat doen we digitaal. En ik heb nog een overleg grensoverschrijdend in België, in Sint-Gilles, met EGTS. Met de directeur van de EGTS. En ik heb ook nog een 60-jarig huwelijk. Dus wat dat betreft wordt het een feestelijke dag. Dat betekent waarschijnlijk 2 keer gebakjes eten en zo. Dus, ik ga nu naar de naturalisatie. Dan krijgen 2 mensen het Nederlanderschap. Hier hangt nog een kunstwerk van mijn hand. Ik wist niet dat ik er kon, maar het Pagadderbier. Dat was mijn specialiteit. Ik zei blij dat ik het zie. En dit bord staat dus echt in Brentford. In het begin toen ik hier kwam, toen was er in Hulst nog jaarlijks de rally. Dit is horen, zien en zwijgen. Een vos is slim, maar hij moet niet te bij de hand worden. Ik kan hem altijd nog een oor aannaaien. Wat is dat? Dat is voor Omroep Hulst zeker of wat? Oh nee, Phil. Nee, ik denk dat dat voor dat programma is. 40 dagen zonder seks. Want daar heb ik ons voor opgegeven. Hè? Oh nee, joh, 40 dagen zonder seks. Bij ons is het eigenlijk al 40 jaar zonder seks. Hè? Ja, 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 het is goed, jong. Ja. Is dat voor Omroep Hulst of wat? Voor de burgemeester. Voor het afscheid van de burgemeester. Oh, ja, ja. Ja, jammer hè. Jammer hè dat hij weg was. Oh, dat was wel een hele goede burgervader. Hè? Ja. Wat zei hij nou? Hij zegt toch altijd dat hij er niks van kon? Wat zei hij nou? Ja, ik vond dat een hele goeie, dat hij echt midden in de samenleving stond, vond ik altijd. Nee, Phil, hij zei altijd dat hij hem nooit ergens zag. Ach, allee, jong, allee, jong. En hij heeft zoveel goeds gedaan voor ons. Echt zoveel goeds gedaan voor ons, de burgemeester. Allee, jongen, serieus? Ja. Over de les zie je nog dat je blij zou zijn als Kersen terug zou komen. Ach, allee, jongen.
Afijn, burgemeester, ik begrijp dat wij ons werk hier aan Hof, dat wij daar kwijt zijn. Hè? Want we gaan nou zelf uw tuin doen, heb ik gehoord, hè? Dat je met pensioen gaat. Meer dan? Krijgen we dan niet meer elke week ons envelopje met geld aan? Jongen, nee, dat moet je niet zeggen. Maar dat klopt, Prosper, dat gaan we niet meer krijgen. Hè? Maar meneer kan namelijk zelf zijn tuintje doen dat hij gezeten gaat. Hè? Ja, ja. Gaat hij zelf de blommetjes buiten zetten, zeker? Hè? Ja, ja. Of het gras van voor ons voeten maaien, denk ik. Ja, dat gaat hij ook doen, ja. Ja. En dan moet hij zeker zelf, als hij naar de buurtracers komt, zelf zijn kaarten gaan betalen, zeker nou, hè? Ja, die moet hij zeker zelf gaan betalen, ja. Enfin, dat klopt wel. Enfin, burgemeester, in ieder geval namens alle buurtracers, heel veel bedankt dat hij altijd naar de buurt zijn geweest, hè? Want hij was altijd heel enthousiast, dat kun je wel zeggen. Dat kun je wel zeggen, joh. En dat met heel veel plezier in een Hof mag werken, hè? Ja, dat geloof ik, ja. Werk zat. Tja. Nou zeg. Ja. Dat is ook wel. Lekker, hè? De handel, ja. Maar dan worden schoenen zwarte centjes omhoog. Ja, die worden zeker schoon. Godverdomme. Maar hij is hier niet eens. Nee. He? Lekker, hè? Stank voor dank. Ja. Jongen, toch. Hey. Salut. Zij geboren op de snis, of konde hij van de kijk uit. Opgegroeid op Tivoli en er schoon op Groenendijk. Met veel schone dromen zie me Jan Frans de rug. Jan Frans, bij het afscheid van onze voorzitter van de fanclub, na zoveel jaren, moeten we wel even hartelijk danken voor de samenwerking. We hebben de burgemeester van Ulst traditioneel altijd gevraagd om voorzitter te zijn van de fanclub. Hij had altijd direct gezegd ja en altijd ingevuld op allerlei manieren, met altijd oorkondes, toestanden enzovoort. Zelfs ooit gezocht naar de passende plek voor de Ambras als zijnde de Ambrasstraat of het Ambrasplein. Nooit gevonden, maar hij wel haar best gedaan. Hij had altijd voor ons ons uiterste best gedaan. En gezocht. En altijd positief aan onze kant gestaan. We mogen namens Ambras, alle leden van Ambras, Rob en Hans van Wellen, Jos Neven en Piet Scheerders, van harte danken voor de jarenlange samenwerking. We mochten ooit zelfs de culturele prijs ontvangen. Dat was een zeer grote eer. Namens ons hartstikke bedankt. Zij geboren op de snis, of kom de rij van de kijk uit. Hallo Jan Frans. Ik sta hier op een bijzondere locatie voor mij. Hier bij de Bourgondier, voorheen Gasterij De Tijd, heb ik mijn loopbaan in Hulst bekrachtigd door een handtekening onder een contract wat jij had meegenomen. Mijn arbeidsvoorwaardengesprek was hier binnen en we hebben op die manier inhoud gegeven aan jouw wens om een slimme vos voor Hulst te vinden. Nou, slimme vos wil ik niet van mezelf zeggen, jij roept het nog regelmatig. Het aardige is wel dat we 16 jaar met elkaar samengewerkt hebben. Dat we 16 jaar een tandemfunctie hebben ingevuld voor de gemeente Hulst. En ik moet zeggen, volledig tot tevredenheid van mijzelf. En ik wil je daarom ook hartelijk bedanken voor al het vertrouwen, voor de ruimte die je me gegeven hebt. En ik wens je heel veel sterkte naar de toekomst. En je weet het, hè, ik stuur jou regelmatig een appje, kan ik je even bellen? Dus als je geen tijd hebt en geen raad weet, kun je mij dat appje ook sturen. Groeten, het ga je goed. I don't wanna come on too strong, yeah. I'm always worried I'll stay too long, but what's on your mind? Dag allemaal. Ik ben Jeff van de EGTS. Hier is mijn kaartje. Hier is het allemaal begonnen. 11 jaar geleden, 2011, heeft burgemeester Mulder samen met zijn collega's de EGTS Linieland van Waas en Hulst opgericht. De Europese groepering voor territoriale samenwerking. En we hebben ervoor gezorgd dat de grensoverschrijdende samenwerking veel sterker geworden is. Dat is de verdienste van Jan Frans, onze burgemeester, onze voorzitter, die gedurende 11 jaar ongelooflijk veel projecten heeft opgezet. Hij is erin geslaagd om de rotonde op Capellebrug, om daar een ovonde van te maken. Wie kan dat?
Hij heeft ervoor gezorgd dat de Zeeuwse bossen nu één wandelgebied geworden zijn. Hij is de ambassadeur van Grenspark Groot Saaftingen. Hij zorgde voor jobs op de jobbeurs. De bedrijvenavond, daar staat hij als ambassadeur ook achter. Hij is een ongelooflijke doe-het-al die ervoor zorgt dat tussen België en Nederland, Vlaanderen en Nederland, grensoverschrijdende samenwerking naturel wordt. En ik ben daar de medewerker van. Ik mag daaraan meewerken. Ik ben dus chef van de EGTS. En ik ben bijzonder blij dat Jan Frans gedurende 11 jaar zoveel heeft gerealiseerd. En ik vind het wel een beetje jammer natuurlijk dat hij nu stopt als burgemeester. Maar dat is niet het einde van zijn loopbaan, heeft hij mij verteld. Want kom, er zit nog een vervolg aan vast. En nu vraagt u zich waarschijnlijk af, wat gaat burgemeester Mulder doen? Wel, dat ga ik u vertellen. Hij gaat geschiedenis schrijven. Hij is kandidaat bij de verkiezingen voor de eerste president van de grensoverschrijdende samenwerking Republiek Liniland. Ja, dat is niet zomaar een kandidaat, dat is een ervaren gids. Dat is een toffe burgemeester met enorm diplomatieke en kwalitatieve eisen natuurlijk. Daar beantwoordt hij helemaal aan. En kijk, ik heb hier een pancarte gemaakt, want ik behoor nu tot zijn campagneteam. Ik ga ervoor zorgen dat Jan Frans de eerste president is van de Republiek Liniland. En daar heeft hij alle kwaliteiten voor. Hij is een ervaren gids, een betrokken bestuurder, een strategisch denker. Strategisch denker, Jan Frans, zou je niet denken. Maar ook een zachte leider en een grote inspirator. En daar ga ik campagne voor voeren. Daar heb ik een bord voor gemaakt. En daar wil ik iedereen van overtuigen dat hij onze kandidaat is. En dan zeg ik, stem op Jan Frans van de partij in Ulst. Jan Frans Mulder, lijst nummer 1 in Ulst. Stem Jan Frans. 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 Beste Jan Frans, met deze Citroën hebben we veel meegemaakt. Jammer genoeg is het een Mercedes, maar hij is 43 jaar oud en we hebben daar veel in gezeten en veel rallies gereden. De Dijken en Kreken rally, waar je altijd als eerste afvlagde tot de laatste deelnemer en dan waren wij pas aan de beurt om weg te gaan. We zijn ook altijd als laatste binnengekomen, maar dat doet er natuurlijk niet toe. Eén ding moet je niet vergeten, ik heb toen ooit, moesten wij als heertje verschijnen. Ik heb een das en die heb jij toen speciaal voor deze gelegenheid, heb je die gemaakt. Er zijn er maar 2 van op de wereld en ik ben er hartstikke trots mee. Ik hoop dat we in de toekomst al onze 3e etappes die we niet hebben kunnen uitrijden, kunnen gaan uitrijden. En dan hoeven we niet afhankelijk te zijn van de dag waarop de rally is. Jan Frans, heel veel succes verder in het leven en we zien elkaar heel gauw. Dank je. Ik ben Shaila van Doorselaar, verslaggever van de PZC en BN De Stem. Ik dacht, we gaan hier aan de Leugenhoek praten. Om de simpele reden, in het kader van fake news tegenwoordig, vond ik dat wel heel erg toepasselijk. Burgemeester, wij gaan al eventjes terug. Ik heb u leren kennen in het jaar 2000, toen u werd beëdigd als burgemeester van Axel. Ik was toen net begonnen bij de PZC als verslaggever. En eigenlijk waren we allebei zo groen als gras. 3 jaar later werd u burgemeester van het mooie Hulst. En het toeval wilde dat ik toen ook naar Hulst werd gezet om ook hier verslag te doen. We hebben elkaar zien groeien in onze rol en dat vond ik oprecht heel erg bijzonder. Ik kan niet tellen hoe vaak ik u geïnterviewd heb, hoe vaak we elkaar gebeld hebben en gesproken hebben, maar het was altijd leuk. Wat hebben we gelachen ook, heel erg bijzonder. Ik denk dat er heel weinig verslaggevers zijn die kunnen zeggen dat ze zo'n goede band hebben
met hun burgemeester. En dat is best bijzonder, een goede band tussen verslaggeverij en de gemeente. Burgemeester, ik wil u een hele fijne nieuwe tijd toewensen. Maar ik hoop wel dat u me af en toe nog een keertje belt. Jan Frans, ik ken je sinds jaren 2000 via Rode Kruis en vluchtelingenwerk. En daarna je werd burgemeester in de gemeente Hulsen, burgervader. En ik vind, we hebben zoveel meegemaakt en elkaar gezien. Maar eentje wat me overgebleven is toen mijn ouders na 14 jaar in Nederland kwamen. En dat was een etentje bij vluchtelingenwerk Nederland. En mijn ouders mochten ook mee. En je kreeg een bosbloemen vanwege zoveel jaren in bestuur van de Vluchtelingenwerk Nederland. En die bosbloemen schonk je aan mijn moeder. En geloof het of niet, mijn ouders waren super onder indruk van zo'n gebaar. En nog steeds, tot dag van dag, die praten over wat voor een sociale en goede en betrokken burgemeester is. En dat is nog steeds, dat zegt iets over jou, hoe sociaal en betrokken was als burgervader. Want ik mag wel gewoon vertellen dat ik vind het superleuk dat ik mag met Jan Frans tegen jou zeggen en niet meneer Mulder of meneer de burgemeester. En als laatste, ik zou zeggen, geniet wanneer pensioen, wanneer dik verdient een pensioen en ga je goed. En het allerbelangrijkste, we hebben nog steeds een reis naar Kosovo te goed. En we zijn van harte welkom namens mijn ouders en mij één keer naartoe te komen. Gooi goed. Mijn eerste jaren als prins der Glorianen hebben wij regelmatig samen op het podium gestaan bij de sleuteluitreikingen, waar de diverse prinsen van de andere stichtingen en ondergetekenden dan een woordje deden, het afgelopen jaar reviewden met diverse sketches. En ja, goed, en twee van die momenten die wij dan nog van bijstaan. Dus, één daarvan is dat ik jou heb mogen ridderen namens de Glorianen. Omdat je toch al ruim 11 jaar naar ons gezever kwam luisteren. Wat op zich al een prestatie was. En een tweede was waarin wij als Glorianen een soort burgerinitiatief initieerden op het podium. Hof te Zanderplein, daar hadden wij wel een idee bij. Daar kon wel een derde gemeentehuis komen wat ons betreft. Hadden wij helemaal onderbouwd, financieel, bouwtechnisch, mooie maquetten gemaakt. En in het financiële plan hadden we zelfs een mooie rode Italiaanse auto, bedrijfsauto voor jou voorzien. En ik zie jou nog een smile van oor tot oor, totdat we jou vertelden dat het plan wel goed was, maar niet zo goed. En dat het eigenlijk om een rode Fiat Panda ging. En in die speeches en in die sketches was het altijd leuk om naar jou te kijken, want jij kreeg ook de kans om te reageren daarna. En jij was altijd nogal bezig met woordgrapjes. Iedereen die jou een beetje kent, die weet ook wel dat je dat graag doet, die woordgrapjes. Je zag je erop broeden. En je kon ook min of meer zien wanneer er een gevonden had en die dan ook toepaste. Nou goed, de laatste jaren, ja, daar ging het eigenlijk om dit stukje waar we nu staan. Wij hebben samen de handschoen opgepakt om een einde te maken aan de problematiek hier in, ja, ik noem het maar, Oud-Hontenisse, aangaande bouwfaciliteiten voor de diverse carnavalsbouwers. Samen zijn we het project aangegaan hier een definitieve oplossing te vinden, een carnavalsloods. En ja, zoals nu te zien, er is aan begonnen, het terrein is ontruimd, hekwerken zijn weggehaald en we zijn begonnen met het ophogen. Dus daar zit eindelijk gang in en ja, ik denk dat dat jou ook wel getekend heeft. Je hebt een heel warm hart voor het regionaal carnaval. Je bent daar heel belangrijk in geweest, ook in het regionaal carnaval. Jan Frans, ik wil jou vanuit deze locatie te Walsoorde, wil ik jou heel veel geluk, plezier en vooral ook natuurlijk een goede gezondheid toewensen. Ik wil dat je heel erg goed geniet van je pensioen. En op het moment dat we hier de loods gaan openen, weet ik zeker dat we nog even contact hebben met elkaar. Tot ziens. We rijden ons vaderland in, hè, manneken? Vroeger waren wij hier kasseien, hè, Gino? Maar nu zijn het ook al... Ja. Maar je weet het, hè? Wel eens een grensoverschrijdend bezig, hè? Ja, nou zijn we hier terug in Hulst. Ja, we moeten eigenlijk toch ook eens iets zeggen over de burgemeester, hè? Want eigenlijk is dat filmpje daarvoor bedoeld. Hè? Ja. We hebben een palm leren drinken,
Ze hebben hem ook Soeke genoemd. Ik heb wel vijf nonkels die nonkel Soe heten. Dus wat dat betreft is hij toch wel een beetje een Vlaming geworden. Hè. Burgemeester, allemaal goed en wel. Maar het zit erop. Hè. Wij wensen nog goed pensioen. En ik hoop dat je ook af en toe nog eens naar de raadsvergadering komt. Hè. Altijd spektakel gegarandeerd. Hè. Ja, burgemeester. Van mijn kant in ieder geval hetzelfde. Ik heb nooit anders geweten, zolang dat mijn politieke carrière al bezig is, dat ik burgemeester word. Ik hoop in ieder geval dat ik ook in ons meest Vlaamse stad blijft wonen. Allee, ja, je woont wel juist op de parking, zal ik maar zeggen, van de meest Vlaamse stad. Maar goed, het is goed bedoeld. Ik wens u het allerbeste toe. Een fantastisch pensioen. Blijven genieten van het Bourgondische, wat je ons hebt bijgebracht in ieder geval ook. En wat we van al geleerd hebben. Blijven doen wat je doet en geniet ervan. Veel plezier. Zo, de luik is gesloten. Jan Frans, na 19 jaar als opperbevelhebber bij de brandweer, was je altijd betrokken, regelmatig betrokken bij verschillende incidenten, zowel grote als middelgrote hulpverlening, CQ branden. En was je altijd een luisterend oor voor onze ingezette manschappen. Je hebt hier nooit een uitgebluste indruk bij gemaakt. Je was er altijd bij nacht en ontij. Je betrokkenheid bij de brandweer werd altijd zeer gewaardeerd. Jij gaat nu met pensioen, maar wij zijn nog lang niet uitgeblust. We wensen je heel veel plezier met je pensioen. En we waarderen ten zeerste wat je voor ons allemaal hebt betekend. Het gaat je goed. Namens de Postkloosterzande heel veel plezier samen met Ina, je vrouw. Weet jij alles over vestingsteden? Waar wonen de pagadders? Ben je bekend met grensoverschrijdende samenwerking? Maak je wel eens een woordgrapje? Wat weet jij van Jan Frans Mulder? Jan Frans Mulder, ja, daar weet ik wel wat van. Hij is de burgemeester van Hulst. Daarvoor was hij burgemeester van Axel. Hij is getrouwd met Ina. Jan Frans, hij heeft 5 kinderen, 3 pleegkinderen. Hij is sociaal. Hij houdt van Brugse Triepel. Ja, maar hij houdt ook van Karmeliet. En na het eten drinkt hij een cognacje. En whisky met een dikke sigaar heeft hij ook graag. Ja, wat lust hij eigenlijk nou niet? Hij heeft de eerste vrouwelijke wethouder in Hulst benoemd. Goh, wat weet ik nou nog over Jan Frans Mulder? Hij hoort straks bij de pensionada's, Adrie en Diana natuurlijk. Hij kan heel goed met de secretaresses overweg. Godzie, wat weet ik nou nog meer van Jan Frans Mulder? Hij is op straat erg geliefd. De mensen zien hem allemaal heel graag komen. We gaan hem straks zeker missen. En Jan Frans Mulder, ja, er is geen betere dan Jan Frans Mulder. Nou, heb ik toch zeker wel 2 punten verdiend vandaag. Is ik nou de slimste van de dag? Of misschien de slimste van Tuur? Ja, laat maar zitten ook trouwens. Na 19 jaar in Hulst, tijd voor jouw pensioen. Dat is eigenlijk alle dagen vakantie, hè? Het was heel fijn om met jou en voor jou te werken. In al die jaren heel veel koffietjes gedronken en geschonken. En veel besproken en veel gelachen. En wij gaan jou in ieder geval heel erg missen. We denken, of hopen, dat je ons ook gaat missen. Als blijkt dat je nu echt niet zonder ons kan, gaan we toch lekker mee op vakantie? Onze koffers staan al gebakt. Ja, een vos, die verliezen streken niet, dus u ook zeker niet. We hopen u natuurlijk ook, nadat u bent afgetreden, nog vaak te mogen verwelkomen op onze Nijmeegse Mopertus. Jan Frans Mulder. Wielerliefhebber, hè? Is het nou een sprinter of een klimmer? Ah, zeker een klimmer. Op souplesse naar de top, naar boven. Gemeente Hulst.
Gemeente Hulst, voor mij is dat een wielergemeente. Ik heb er geregeld wedstrijden gereden in mijn carrière. Onder andere Bing Bang Tour, Delta Profronde. En natuurlijk de laatste jaren ben ik aanwezig geweest op de Vestingcross. Sportverkiezingen. Sportverkiezingen. Ik weet dat ik in 2007 in Hulst ben geweest voor de sportverkiezingen. En daar ook samen met Jan Frans de prijzen heb mogen uitreiken aan de jonge talenten. Een erg mooi evenement en initiatief van de gemeente, absoluut. Afscheid. Afscheid. Jan Frans was aanwezig op mijn afscheid in 2010. Vond ik een mooi moment. En op deze manier kan ik een klein beetje aanwezig zijn bij het afscheid van Jan Frans. En ik zou zeggen, Jan Frans, het allerbeste. Jan Frans, tenslotte wil ik je hartelijk danken voor al die jaren dat we dingen samen hebben kunnen doen en meemaken. Belangrijke momenten, wel en wee, hebben gedeeld. En ik wens jou samen met Ina en je grote gezin ook alle goeds toe de komende tijd. En ik denk dat ik heel mooi kan afsluiten met die wens uit een lied wat we wel eens gezongen hebben aan het eind van de kerkdiensten. Vaya con Dios en adieu.